Ano ay, no po. Ik loop er wel aan en dan met hem van. Ja, dat is mooi. Ik loop er. Hoe zo aan bij me daar bij die bij. Zars! Wanneer ik vat een video! Wanneer ik vat een video! Eerste keer Brisbane's! First time Brisbane's into getting that one. Choose well, maybe. Het nooit. Ja. Fuck, sorry. Ik denk voor een woord. En Munta. Munta. Baby. Onder lang zijn hij bezig. Onder lang zijn hij Oei. bezig. Ja, Ik zeg aan hem, maar dat is niet blauw, maar onder lang zijn hij bezig, mijn bro, man. dat is niet blauw. Tussen hij hier onder een. Fuck sakes, guys. Is hem uitgemast bij fucking mega. Massa poes. Yo. Voice is klaar. Yo. Ja, Roosman is groot uit ons, jong. Nee, een puta. Mijn broer Hij was... kan die puta doen, die kan te komen. Ja, ik zei... Blauw en pink. Ik zei, niet aan de onderkant. Ja, bij dan. Massa poes. Moet jij man. Fuck sakes, guys. Dat is nu net uitgemast. Ja, moet oppakken. Yo, het is uitgemast, jong.